je ziet dat er wil spelen, maar ze spelen met hem niet. Zo spannend, hebben ze geen ander, dat er maar hier wel hebt gedaan, als je geen twee hebt, kunnen die mannen niet hier spelen. Hè. Hij is terug weg, joh, maar gaat terug zo'n opvliegen. Kunnen we hem filmen? Ja, zie het niet goed. Ah, dan hoor je dat allemaal. Nee.